Het Miljoenenlijntje is een grote triste trekpleister in Zuid-Limburg. Maar het vergt wel onderhoud aan het spoor, aan de treinen, maar ook aan de natuur langs het spoor, toch? Zo vat ik het goed samen, Johan? Ja, goedemorgen. Goedemorgen. Zeker. En ik ben blij dat ik vandaag jullie mag laten zien wat het betekent om het onderhoud aan het natuur en het groen te doen. Want ja, de Miljoenenlijn is een complete vrijwilligersorganisatie. Ja. Maar leuk, de trein staat klaar. Zullen we die kant op lopen? Oké, daar gaan we mee. Goed zo. Ritje maken. We zijn hier dus een van onze seinhuizen. En vanuit dit seinhuis wordt dus gewoon het westelijk deel van het emplacement bediend. Maar je ziet daar een meneer staan. Dus we proberen inderdaad eerst maar even aan die kant. Kijk, het gebeurt wel eens dat we mensen opsluiten tussen de overwegbomen. En dat is niet de bedoeling. nee. Je moet hem dus rustig laten gaan. En dan zie je hier de andere boomzakken. Ja, ik zie hem. Nou, nog nooit gedaan. Nog nooit gedaan. Leuk, Nou hè? ja, zo is dat. Ja, laat maar. Ja, nu kan je hem helemaal laten gaan. Ja hoor. Even een beetje remmen dat hij niet heel hard. Ja, Goed zo, goed zo. Nee, ik kan het wel helemaal zelf doen. Ja. Even door te houden. Zo, nu is hij aan. Juist, heel goed, keurig. Small step for man, a giant leap for mankind. Zo is dat. Jongen, als je zo rijdt, zie je dan ook de mooie natuur of zie je vooral werk liggen? Nee hoor, je ziet ook zeker de mooie natuur. Het traject waar we nu op rijden is landschappelijk het mooiste traject wat we hebben. A, is het gewoon een ecologische verbindingszone. Als je die kant op kijkt, dan zie je dat daar dus gewoon het Limburgs landschap een heel groot project heeft voor een nieuw kalkgrasland. Juist in een ingraving is het gewoon ja, heel bijzonder dat de Mergel gewoon direct aan de oppervlakte komt. Dat het gewoon een bijzondere vegetatie oplevert. En die bijzondere vegetatie levert ook gewoon een insectenrijkdom op die we gewoon eigenlijk hier in Nederland niet hebben. Ja, maar het levert jullie ook veel werk op, want jullie moeten ervoor zorgen dat het spoor schoon blijft. Ja, nee, het werk van ons is tweeledig. Allereerst moeten we gewoon zorgen dat onze treinen veilig over de baan kunnen. Aan de andere kant proberen we wel zoveel mogelijk ook gewoon de natuurwaarden in stand te houden.